Yo mensen, welkom bij een nieuw potje Fortnite. Ik ben Justin de Jonkere, aka Dark Angel 4v6. En we gaan deze heerlijke zondag weer eens een nieuw potje voor jullie knallen. Maar we gaan voor een andere skin. Ik heb al een tijdje met deze skin gespeeld en dit zijn al mijn preset skins. En we gaan even kijken met welke ik vandaag wil gaan spelen. Zoals jullie misschien al een beetje een patroon kunnen zien, ik ben nogal van de Viking Horde-achtige skin, zeg maar. Dus een beetje zoals deze, dus inderdaad echt een Viking. Een beetje wat brutere skin. Een dikke vette backplate vind ik dat hij heeft. Echt met dat skeletten, die kettingen. Typisch een skelet zelf. Beetje fancy ridderachtig vind ik zelf. Vind ik ook op zich wel vet. Nou ja, ik heb eigenlijk een blade gekocht. Omdat ik nou eenmaal echt gewoon fan ben op zich van de Blade films. Ik heb ze allemaal gezien. Het is gewoon een geweldig karakter, acteur, om gewoon te zien in de films. Een beetje Wolf-achtig persoontje. Wat ik daardoor weer vet vind is ook weer de backplate en de pickaxe. Een beetje niet zo standaard, een beetje lekker fighting style. Ja, hoe moet ik het uitleggen? Een beetje, een beetje, eigenlijk een beetje wat je vroeger zou zien als je iets zou moeten maken. Dus een beetje zoals je ziet ook bij, als je hier gaat kijken naar de pickaxe, dikke wolf. Je zou zeggen dat zou een echte wapensmid van vroeger misschien ook nog wel kunnen maken. Ja, die backplate is gewoon vet. De afwerking van de rand vind ik gewoon echt geweldig. Ja, de skin zelf, leuk zijn pakkie. Het ziet er een beetje uit alsof het vroeger werd gebruikt als de boogschutters, de archers. Of gewoon inderdaad als vechtstijl. Maar hetgeen oogt zich een beetje alsof het gewoon een latex plastic-achtig dingetje is in plaats van iets van metaal of zo. Althans, als je zo kijkt naar de armen en naar, ja, eigenlijk een beetje naar de rest. Het lijkt een beetje van leer ook wel weer. Dus of het echt gaat helpen in een fight als het in het echt zou bestaan, zoals het idee misschien wel is ontstaan, you never know. Maar we gaan lekker met deze spelen. Het is een van mijn favorieten. Ik speel er ook echt hartstikke veel mee. Dus we gaan gewoon eens even kijken of de skin ook een beetje geluk brengt in dit solo potje. Nou, dan gaan we maar wel goed. Dan moet ik wel een beetje kunnen beginnen met... dat is alles blauw. Dus ik kan nog altijd upgraden. Ja, nou. We will see. Nee. Nog maar één iemand. Wat geluid, dat klinkt nog wat raar. Eentje voor mij, naar beneden. Nog meer, dat kom ik zelf tegen. Althans, dit is de bedoeling. Skills gaan maken, hè? Oei, yo! Oké dan. Nieuwe ronde. Laten we eens gaan naar... Steamy Stacks. Zo uit naar stadindustrie, cirkel. Misschien een beetje meer vermoeid kunnen vinden dan dat mogelijk zijn. Ja, dat is die stacks.
ben ik de enige die hierheen gaat. Nee, dat is fijn. Ik kan me voorstellen is dat vind je shield en je hebt geen shield, dan kan je het innemen, doe het ook. Want wie weet word je gewoon echt gewoon een nood aan aangevallen en dan heb je je shield gewoon niet. Maar het kan wel een levenskans geven als je het wel doet. Peace. Altijd doen, niet meer wachten. Zelf aan als je op een gegeven moment is wat aangevallen en je overlevingskansen vergroot je er niet meer. Ik denk dat iedereen dat wel wil. Zo weet je de mensen. Dan vond je kans op te winnen in ieder geval een stuk. Gewonnen gaat. Oh, wat zie je? De zon begint eraan te komen, over 5 seconden, 4 Oké, was ook minder dan 1 seconde. Even kijken. Kan je nooit Apple-box kogels, weer blij. Je hebt ze nodig. Zo, dan is het dichterbij dan ik dacht. Echt hier. Hier, laatste moment, zoals ik al zei.
handig. Zet erin. Nou, niet gebruiken. Ja. Ken wel, hè. Jammer jongen. Kijk maar weer. Helaas hebben we het niet gered. Ga ik hier ook nog veilig afkomen? Ja. Moet wel lukken. Ligt daar nog wat interessants? Vuurvliegjes, nee. Hoi yo! Jammer joh. Helaas. Oh. Zo'n goede loot. Daar ben ik heel blij mee. Lekker jongens. Oh crap. Die zone is verrig. Oh joh. Hoezo geluk? Oh, dat scheelde niet veel. Ik was daar echt voor de platten gevallen. Wow, mijn hele hart klopt in mijn keel. Oh. Nee, dit is niet fijn dit. Dit voelde echt niet goed. Helaas het water niet meer, anders had de zon wel een beetje tegen kunnen raden, maar ik denk toch dat we moeten kunnen uitrunnen. Dat zou goed gaan, hè? Ik weet niet of ik het goed zag dat er iemand liep, maar... Even checken zoals ze dat zouden zeggen.
dat? Wat was het? Oh joh, graag. Een van jullie weet wat dat was. Laat het me graag weten. Dat heb ik nog nooit gezien. Kijken, nog 6 man over. Vast en zeker dat er nog mensen hier in die stad rondhangen. Dat zou me niet verbazen in ieder geval. Als ik zie wat er allemaal gebouwd is, dan zal er echt nog wel iemand zijn. Niet daarboven in ieder geval. Dan zouden ze al lang geschoten. Beneden niet. Niet dat we daar in zijn rugje worden aangevallen. Oké, horen jullie dat ook? Ik weet net alsof we een of andere koe horen. Vier man over. Ik wil even denken waar ik heen ga. Ik wil eigenlijk niet hier blijven. Dus ik ga weg hier. Dat is alleen maar mooi. Nope. Zijn er bots van die gast? Dat wel toch? Ja, dat zijn bots. Helemaal naar boven. Ah. Nou, dames en heren, dat was het weer voor vandaag. Ik zou zeggen, laat een blauw duimpje omhoog, abonneer op dit kanaal en tot de volgende keer. Ciao.